Hallo! En welkom bij Dynamite Magic Shop product update nummer 95. 95, yes. Gaat snel. Zeker. Excuses voor mijn beetje zware stem. Ik heb het verkouden. Dus als ik zit te hoesten tussendoor, dan weet je waar het aan ligt. Ja. Waar kunnen we mee beginnen? Ik begin maar hiermee. Wat heb ik hier? Ik heb hier een aantal kaarten. Om precies te zijn, 1, 2, 3, 4 grote kaarten. Dat zijn 4 grote hoeden. Ik ga dat zien op de voorkant. 1, 2, 3, 4 grote hoeden. Wat deed de goochelaars vooral vroeger met die hoeden? Sowieso niet ondersteboven houden, want daar kun je niks mee. Ze hielden ze zo. En die zetten ze vaak op de grond neer. En als ze dan een act deden op straat, dan hoopten ze dat mensen daar geld in gooiden. Daarom ook een hoge hoed, want er kan er meer geld in. Goed opgemerkt. Maar er waren natuurlijk altijd mensen die zeiden, ja maar, kun je niet iets uit de hoge hoed goochelen? Dus goochelaars die begonnen met slingers, doeken, klapbloemen, al dat soort spul eruit te halen. Maar ja, mensen zijn niet meer snel tevreden. Dus ze zeiden tegenwoordig, als je zegt bij goochelaar, zeiden, oh, kun je een konijn uit de hoge hoed toveren? Lekker cliché. En zeg je natuurlijk, tuurlijk kan dat. Kijk, ik tover gewoon een konijn uit de hoge hoed. Dat is geen probleem. Zie, we hebben nog wel een aantal hoeden over. Dat maakt misschien niet uit. We hebben nog steeds 1, 2, 3, 4 hoeden. En dan is iemand weer die achterlijke vraag stelt. Kun je een konijn uit de hoed over? Zeg je natuurlijk, tuurlijk kan ik dat. Geen probleem. Ik kan gewoon overal konijnen uitgoochelen. Sterker nog, als je nog een konijn wil, krijg je gewoon nog een konijn. Zie, geen probleem. Trouwens, als je hoed wil laten verdwijnen, kan ook. Dat is een andere truc. Doe je dit. En je laat een hoed verdwijnen. Dan heb je nog maar 1, 2, 3 hoeden. Zie je? Echt 1, 2, 3 hoeden. Tadaa. Dan is het zo met konijnen. Die moet je niet te dicht bij elkaar zetten. Of in één hok zetten. Of in één hoed stoppen of zo. Dat geeft echt problemen. Nou ja, problemen. Meer huisvestingsproblemen. Waarom? Nou, dan krijg je, als je die bij elkaar zet, heb je het heel gezellig. Dan krijg je op de korte termijn heel veel baby. Konijntjes. Dit is de Hair Raising Hats van Paul Hellas. Een parlor size, oftewel iets grotere kaarten dan een normale speelkaart. Dus een normale speelkaart die is wat groter. Het zijn stevige kaarten. Mensen mogen de kaarten in afloop onderzoeken. Ze hebben echt gewoon alleen maar 3 konijnenkaarten. En 3 van deze kaarten. Het enige wat je moet kunnen voor deze truc, nu is ook reset, dus je kunt hem eigenlijk resetten terwijl je de truc opruimt. Wat je moet kunnen, of beheersen, is de Elmsley Count. Die wordt overigens ook compleet beschreven in de instructies. Instructies zijn voorzien van foto's. Maar dat is eigenlijk het enige wat je echt moet kunnen qua techniek. Al het andere wat erin zit is een konijn erin trekken. Dus dat is niet zo schokkend. Dus de Hair Raising Hat van Paul Hellas kost €22,50. Cent. Dat is dat. Dan hebben wij ook dat. Wij hebben ook dat. René. Dat is... Spelkaarten. Ja, dat zie ik. Kaarten verschillende kaarten, ja. Ja, ja, zeker. Ik zou het even laten zien. Ik zal ze eerst even schudden. Zeg maar, joh. Het zijn allemaal hard achter. Hoe heet je dat? Nee, grapje. Waar is dat echt? Ik zal even laten zien. Allemaal verschillend. Ja. Hoppakee. Okay. René, zou je de kaart willen schudden? Yes, I will. Goed? Ja, ja, je mag nog meer schudden als je wil. Tevreden? Zou je het spel nog 1 keer willen kopiëren en die kaart onthouden? Waar ik kopieer? Ja, je kopieert, ja. Mm-hmm. Mag je de kaart terug in het spel duwen? Ja, tegenwoordig. Ja, oké. Okay. Ja, en dan zullen we hem even terug in het doosje doen. Zodat het onmogelijk wordt dat ik weet wat voor kaart is gekomen. Uh-huh. Gedaan. René, heb je toevallig gekozen voor een zwarte kaart aan de knop, hè? Ja. Een klaver, hè? Dan heb je ook nog niet zo'n super hoge kaart gekozen. Volgens mij heb je gekozen voor een middeltje, zullen we maar zeggen. Een klaver 5. Ja, dat klopt. Heb je ook in de camera laten zien trouwens? Ja. Mooi. Oké. Okay. En deze truc heet... Puur Miracle. Puur Miracle. En dat is het ook. €32,95. En je krijgt? Een speciale spel? Spelkaarten en
online instructievideo toegang. Je kunt er nog meer mee doen, je kunt verschillende stapjes maken. Toeschouwer mag steeds zeggen welke dat er weg moet. En dan uiteindelijk ligt daar de kaart van de toeschouwer, of je legt 5 kaarten neer. Je gaat steeds kaarten weg tot er eentje overblijft. En ja, dat is de kaart die je voorspeld hebt. Of die de toeschouwer gekozen had. Oké, dus eigenlijk is het een oud idee, wat ze nu weer eigenlijk een beetje... Ja, eigenlijk letterlijk in een nieuw jasje. Nieuw jasje, ja. Maar ja, makkelijk? Ja. Zelfwerkend? Ja, je moet wel kunnen schudden, maar de zelfwerkend... Ik heb geschud. Ja, toestel kunnen schudden trouwens. Dank je, oké. Ja, dat was Pure Miracle. Zo, dat was even een knip in de update. Ga je even wat uitleggen. We hadden de hele update vanmorgen al, het is morgens hier, opgenomen. En we kregen een melding op de camera, foutmelding. En wat bleek? De hele update stond er op 1 camera niet op. Maar we hebben met 2 camera's, dus dat betekent dat we de hele update opnieuw moesten doen. Inmiddels is onze winkel open. En we waren net begonnen. We waren denk ik, dan gaan we even wat sneller doorheen. En net op het randje van de Pure Miracle kwam een klant binnenlopen. Dus we moesten even versneld stoppen. Dus, we hopen dat ze eventjes rustig blijft. Dat we eventjes de rest van de update kunnen opnemen. Want we willen een update maken. Die hebben we ook een dag later moeten opnemen nu door allerlei gedoe. Nou ja. We gaan ervan uit. Dat het nou wel goed dat komt. Gaat lukken. In het ergste geval, er is een schilder hier aan de gang. Gaat hij zo meteen zijn schuurmachine opstarten als wij... midden in de update zetten. We zullen zien. Oké. Laat maar eens zien. Dus geen truc, maar een hulpmiddelen. Dit zijn manipulatiemunten. In halve dollar grootte, ook halve dollar look, zeg maar. Het zijn dunne schijfjes, metaal. Magnetisch ook. Ja, niet magnetisch, ze blijven plakken aan een magneet. En ik denk dat 2 muntjes ongeveer hetzelfde is als 1 normale halve dollar. Dus dat betekent dat als je normaal in je hand 3 halve dollar zou kunnen verstoppen qua grootte, kun je er nu bijvoorbeeld 6 van deze muntjes verstoppen. Ik ben geen manipulator, dus ga het niet proberen ook. Ideaal ook als je inderdaad een muntenemmer of zo hebt, dan kun je gewoon heel veel muntjes formeren in weinig laadruimte. Dit zijn de halve dollar size. We hebben ook de dollar size. Dollar grootte, dat is in Nederland. Dat is het in Nederland. Dan zijn het deze, zeg maar. Het verschil qua grootte is dit. Dollar, halve dollar. Kun je makkelijk onthouden? Halve dollar is kleiner. Half. Ze zijn ook letterlijk door de helft, hè? Eigenlijk. Ja, ook nog, ook nog. Ze zijn... ja, wat kosten ze? Je krijgt ze per 20. 20 stuks krijg je dat. Misschien eentje zijn tot 10. Geluid is ook mooi, vind ik. Ja, dat is 10 plus 10. 20 stuks. Je krijgt... dat is geluid ook nog mooi. De dollargrootte kosten 29,50 per 20. Dus dat is zeg maar 1,50 per muntje. Heel geld. De halve dollargrootte kost 25 voor 1,50. 25. 20 voor 25 euro. Ja, vandaag ben ik niet helemaal oké. Okay. Zijn de manipulatiemunten manipulation coins. Iets anders. Laat ik ook even graag even zien. Dat is een heel mooi blad, genaamd De Escamoteur. Het enige overgebleven vakblad voor de goochelkunst in de Nederlandse taal. Afkomstig uit België. Onze goede vriend Günter Gunet, die maakt dat mooie blad al jaren. 14 jaar om precies te zijn. Het is tenminste jaargang 14. En een aantal malen per jaar, officieel 6 keer... krijg je dit een mooie blad in de Nederlandse taal, voorzien van advertenties, artikelen, artikelen over Joderijk, dat is een avontuur, ook bij Penn & Teller natuurlijk. Met Kip Curry. Een stuk over de geschiedenis, beschrijving van een congres of goochelconcours, een stuk over McBride, het gaat over een idee, advertenties van goochelwinkels, reclame voor het Dutch Festival of Magic. Nog meer reclame. Verslag van het FISM, wereldkampioenschap. Dat heb ik toevallig geschreven. Dat is ook toevallig. Met alle gebeurtenissen erin. Groot verslag trouwens. Reclame voor lezingen. Gewikt en gewogen. Dat zijn eigenlijk een rubriek waarin ze zeggen... bepaalde trucs onderzoeken en bekijken. Is het goed? Is het niet goed? Wat is er goed aan? Wat is er niet zo goed aan? Nou, komen we meteen uit bij dit. 22 september, volgende week, zaterdag, zijn in
Mol. De Open Kampioenschappen van Vlaanderen. Leuke goocheldag met een show, met wedstrijden, met dealers. Hallo. Lezingen, alles erop en eraan. Ja, niet duur. Overdag is het €15. De avondshow €10. Combi-ticket €20. Ja. Het is in parochiezaal De Grot. En het is geen grot, maar het, is wel, het heet wel zo. Losstraat, Loostraat 2 in Mol Wezel. Is vanaf hier een uurtje rijden. Dus dat is goed te doen. Dus als je het leuk vindt, wij zijn er ook in de stand. Wil je daar iets meebrengen? Laat het weten en we brengen het mee. Het is nog steeds een ringersreclame, hebben we nog meer. Agenda, heel belangrijk. Van overal wat te doen is. That's it. Je kunt je... Oh, een hele mooie DVD. Oh ja, dat kan ik meteen ook wel vertellen. Morgen in de West komen ook een lezing geven bij Gunther. Daar hebben we een hele mooie DVD van, daar gaan we zo meteen meer over vertellen. Wat wilde ik nou zeggen? Er schoot me iets binnen. Dat is niet weg. Oh ja, je kan natuurlijk een abonnement aan nemen op de Escamateur. Nou heb ik even geen voorwerk gedaan. Maar hier staat het abonnementen. Een jaar abonnement telt 6 nummers. In België kost dat €45 per jaar. In Nederland €50 per jaar. Waarom is dat prijsverschil? Omdat een boekje versturen naar Nederland vanuit België duurder is. Heel simpel. En al zou je het in Nederland posten, is het nog duurder. Want België verzenden is veel goedkoper dan binnen Nederland verzenden. Vandaar. Kijk op www.skamoteur.be voor meer informatie en om lid te worden. Steun het, want het is een goed blad. Escamateur. Heb jij toevallig een kaartspel? Ik heb er geen gepakt. Heel toevallig, hoor. Oké. Het is een normaal kaartspel. Als het goed is, niet gemerkt ook. Trekdak. Oké. Dat is al goed geschud. Ik zal een beetje schudden. Want we gaan kijken wat jij voor intuïtie hebt. Ja? Dus ik ga jou zo meteen een kaart laten zien. Ja, niet laten zien. Zeg maar zo laten zien. En dan ga ik jou vragen met je intuïtie te zeggen of jij denkt dat een kaart rood is of zwart. Oké? We gaan het proberen dan, hè? Ja, goed. Deze. Zwart. Zwart. Deze. Deze kaart, bedoel ik. Zeker weten? Ja. Ik denk zwart. Nee, dat is niet zwart. Maar dat is intuïtie, hè? Dat is nog niet erg. Het is rood. Deze. Zwart. Heel goed. En deze? Rood. Dat kan alles zijn. Rood en zwart, ik niet mee, joker. En deze? Rood. Heel goed. En deze? Rood. Deze? Zwart. En deze? Rood. En deze? Rood. En deze? Zwart. Nee. Ik ben mening over. Rood, goed zo. Deze? Rood. Nee. Dat is een concentratie, hè? Dat is een concentratie. Dat maakt niet uit. In principe kun je zo allerlei dingetjes doen. Maar je denkt misschien, ja, misschien verraad ik iets met praten. Dat zou natuurlijk kunnen. We gaan niet meer praten. Ik ga je kaarten gewoon, ik ga hetzelfde doen. Ik ga niet praten. Belangrijk, oké? Rood. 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 Ik kan niks aan doen, de kaarten zijn net geschud. Rood. Oh, rood. Ja. Sorry. Zwart. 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 Rood. Zwart. Zwart. Goed. Zwart. Ja, dan kunnen we door heel lang doorgaan. Oké. We gaan even wat vertellen erover. Want dit is, ja. Zullen we gaan uitleggen? Nou, zo gaan we het uitleggen. Er is een DVD op de markt nieuw, die heet Decoded. Van Morgan West, die je net in het Escamateur zag. En op die DVD leer je hoe je kunt communiceren met iemand anders. En tijdens dat communiceren kun je informatie doorspelen waarvan andere mensen geen weet hebben. Dus dat betekent dat ik net informatie heb doorgegeven aan Leon. En die informatie betrof welke kleur de kaart had. Ja. Nou, je hebt twee DVD's. 1 en 2. Disc 1 gaat er volledig over hoe je in korte tijd met bijvoorbeeld vrienden, familieleden,
even dat je iets dat je zegt, collega's. Kom even mee. Ja, collega's, ja, collega's zegt gewoon, ga je even naar de gang, zeg je, hey, zullen we zo meteen even voor het leuks doen? Ja, zo en zo en zo en zo. Oké? Okay? Ja, is goed. Oké, okay, hup, terug naar binnen. En dan doe je wat wij net gedaan hebben. Mm. Wat wij net gedaan hebben was ook echt net voor de update hebben gezegd. Net heel even, nog een minuutje, maar... dit gaan we doen, ja? Oké, okay, ja, is goed. Oké, okay, doen we het. En voor het idee, ik sprak eerst, daarna heb ik bewust de spraak even weggelaten om te laten zien dat het ook niet is. Ik schop niet tegen Leon's been, ik zit er niet aan te tikken, je kan dit gewoon ook op afstand doen. Dit systeem kon ik ook niet, heel makkelijk. Alleen het is wel fijn als je heel eventjes, toch een minuutje of één of twee iets langer hebt om te oefenen. Ja. Maar, kijk, dit is basis. Hoe vaker je het doet, hoe makkelijker het wordt. Ja, ja. En dit is basic. Bij de basics zit ook bijvoorbeeld dat je, Leon loopt weg, ja niet weg, niet heel ver weg, maar die gaat gewoon even de ruimte uit. Er zijn een paar mensen, iemand van de mensen pakt een munt, iedereen zijn met de handen naar voren, Leon komt terug, ik zeg verder niks, niemand zegt iets. Hij gaat alle handen langs met voelen en hij pakt de ander uit waar de munt in zit. Zonder elektronica, puur door communicatie met, in dat geval zou ik dat zijn. En zo zitten er heel veel dingen bij, je laat vier toeschouwers tekeningen maken. Die worden opgehaald, de tekeningen gaan naar Leon en Leon zou precies de tekening aan de juiste persoon geven. Geen gemerkte tekeningen, geen merktekens, allemaal communicatie. Ja, dat zijn de basisdingen. Is het dan zo dat een kleuter iets tekent en een volwassene zit wel verschillen? Nee. Maar dat zijn dan nog de basisdingen. Dan heb je DVD 2 en dan gaat het echt wel even een stapje verder. Daar is het zo dat je, stel voor, even Leon degene is die alles raadt, die gaat ergens anders staan. En zegt iemand, heb je portemonnee? Ja, mooi man. Gooi hem even leeg en dan valt kleingeld uit, er valt een bankpasje uit. En, ik zeg hier Leon, ik heb hier een bankpasje. Ja, dat klopt, zegt hij, dat is een Visa-kaart. Ja, dat klopt, Visa-kaart, ja. Dan weet je ook van welke bank? Ja, dat is van de ABN. Ja, dat klopt. En dan zeg ik Leon, wacht even, en de cijfers die erop staan is 7, 8, weet je, ja. Dan zeg ik, stop even niet alle, oké. En zeg ik, oh, maar trouwens, er ligt ook kleingeld is er uit de portemonnee gevallen. Heb je enig idee hoeveel? En dan zeg ik Leon, nou. 7,47. 1, 2, 3, 4, 7,47. Wat ik ook gezien heb, dat vond ik ook mooi. Dan heeft hij 1 cent, 2 cent, 5, 10, 20, ja. Enzovoort, enzovoort. Ja. Laat hij een muntje in een glas vallen en hij kan precies zeggen welke. Op een gegeven moment vallen er 2 in het glas. Ja. Dan weet hij precies de munt op te noemen en zo. Ja. Dus dat is ook wel sterk, vind ik. Ja, het is eigenlijk zonde, vind ik serieus, dat dit soort informatie zo openlijk naar buiten wordt gebracht in een voor iedereen verkrijgbare DVD. Niet dat niet iedereen de toestemming zou mogen hebben om dat te doen, maar ik vind het jammer. Er zijn allemaal boekjes verkrijgbaar, heel beperkt eigenlijk altijd wel, waar de informatie in staat, die wat gecompliceerder was. Hier kom je al een heel eind mee. Dit is niet het systeem waarmee je alles kunt gaan doen, maar wel waar je al heel veel indrukwekkende zaken mee kunt doen. Ga je voor DVD 2, zeker erbij, dan praat je wel over een vaste partner, nou ja, waarmee je dit echt gaat leren, want je moet echt wel ervaring op doen om alles vlekkeloos te laten verlopen. DVD 1 is wat wij daar deden, dat zijn de leuke dingen, ook verbluffend, maar de dingen die je even snel kunt leren. Ik kan me voorstellen dat er mensen zijn die balen dat dit soort DVD's worden uitgebracht. Ik zou zwaar balen als ik dit voor mijn brood deed en mensen gaan in ieder geval iets wat erop heel erg op lijkt uitbrengen. Weet je wel, dat is toch denk ik, zo doet iedereen het. Dat wil niet zeggen dat iedereen het zo doet, maar er worden wel tipjes van de sluier opgelicht en dat vind ik op zich best jammer. Misschien krijg je daar een bestelling van. Met andere woorden, die alles opkoopt. Ja, nee, maar dat meen ik serieus. Ik zou balen het niet. Ja. Dat is gewoon zo. Maar het is uitgegeven door Vanishing Inc., niet door ons. Dus, veel mensen hadden erom gevraagd, krijgen jullie die DVD? Ik zeg, ja, die krijgen we. Dus het is een goede DVD. Ik heb hem helemaal gezien, allebei de schijfjes. Hartstikke duidelijk. Op een relaxte wijze leggen ze alles uit. Je ziet shots uit de live show en daarna vertellen ze exact wat ze gedaan hebben en wat de technieken zijn. Er zit een oefensessie in. Waarbij ze de kaart omhoog houden en dan kun jij thuis raden welke kaart dat zijn, bijvoorbeeld. Erg leuk. Decoded, ik dacht €36,50 aan mijn hoofd. Maar die hebben niet opgeschreven de prijs, dat heb ik vergeten. Maar het zit in mijn hoofd, dus het zou wel kloppen. Mocht het niet kloppen, de prijs op de website is de juiste prijs. Kan je het treintje meenemen ook? Ja, het is echt een aanrader. Decoded, van Morgan & West. Ja. Oké. Okay. Dan hebben we natuurlijk... Deze mooie kaartspellen. Mm-hmm. Het zijn allemaal rock decks, pure. Ja. Ik zie hier joker zitten met een paarse opdruk. Ik zie je nog een joker. En een aas moet er ook in zitten, een schoppen aas. Schoppen aas is meestal ook al speciaal inderdaad. Ik heb het doosje net opengemaakt met een schoppen aas. Ja, kijk eens ook anders. Maar de rest van de aas ga ik vanuit. Deze is normaal.
Dan vraag je je af, wat is er zo speciaal aan deze kaarten? Ja, wat is er nou zo speciaal aan deze kaarten, Leon? Die hebben een mooi wit randje. Oh ja, ze hebben behalve, die echte Nox zijn echt maar gewoon één paars vierkant. En ja. Deze heeft nog een paars vierkant met een wit lijntje erin. Ja. Nou, dan moet je een nieuwe kaart maken als je dat idee hebt. Ik heb binnenkort ook kaart uitbrengen. Met twee witte randjes. Oké. Okay. Ja. Ik ben benieuwd. Nee, we bedoel, zo klein, zijn vaak de wijzigingen wel. En dan maak je, hey, maak een nieuw kaartspel. Wacht even, doe die er ook bij. Maar, die hebben in de paas. Zeg niet dat we nog meer kleuren hebben, Leon. Die hebben ook in het groen. Nee, echt. Toen dacht iemand, weet je wat, we maken ook een logie, hè? Ik heb een briljant idee. Morgens dacht ik, maak het groen. Maar dat is kleuren, ben dat zwart natuurlijk. Een blauwe. En een gele. En misschien denkt hij nou van, ik mis er toch nog een paar. Dat weet je nooit. Die komen waarschijnlijk volgende week dan nog, die andere kleuren. Maar ja, ze zijn mooi. Ja, 6,95 per spel. Ja. Geen geld. Een goede kaart en mooi voor kaarten, zul je ook aanradertje. Ook hier. All clear, bedoel ik. Ja, mooi. tja. Heb je nog iets tegen? Zal ik je zoom? Kies maar. Zeg maar. Ik begin helemaal. Dan zal ik dadelijk even mentaal voorbereiden. Check even of het echt geld is. Kom binnen. Kijken of het echt geld is. Ja, ik denk wel dat het echt is. Check of het echt geld is. Real money. Ja. Ja, echt geld. Oké. Okay. Ik vouw de biljet eventjes. Een nieuw biljetje. Zo. Kun je origami doen? Ja, we gaan een kraanvogel maken. Oké, biljet. Het idee is dat de punt van het potlood zo meteen dat ik hier door ga drukken. Nou is dat niet heel handig. Ik zou ongeveer hier trouwens gaat gebeuren. Zo. Let op. 1, 2, 3. En dan krijg je dus dit. Zit het potlood door het biljet heen. Dus gezond. Ja, is jammer inderdaad. Maar je kan ook nog, let op, hoor, luister. Je hoort het biljet scheuren. Dat is geen truc, dat is echt. Ik dacht dat het is die stoel. Nee, het is niet zo, maar als je dit doet. Is je biljet weer helemaal heel. Krap niet. Je kan ook een biljet bijvoorbeeld zo vouwen. Zoiets. Dan kun je het potlood erin leggen op deze manier. Voor alle eerlijkheid. Je hebt potlood, bankbiljet. Potlood gaat hier zo in. Zo. En mooi erin leggen. Zo. Voor alle fans die niet geloven wat ik doe. In wat ik doe moet ik zeggen. Het potlood zit er echt in. Let op. Smelt door de onderkant van de biljet heen. Compleet heel. You can check the pencil as well. Mooi. Dit is lang niet meer op de markt geweest. Het effect Misled van Timothy Wanks. Bekend geworden, en waar staat hij uit de verpakking, door David Copperfield. nou, wat is fijn aan dit? Nou, er zit een gimmick bij. Ja, ja, het is niet potlood. Er zit een gimmick bij. Het is niet moeilijk om te doen. Het enige wat wel je rekening moet houden is hoekgevoelig. Dus er mogen geen mensen achter ons zitten. Daarom hebben wij vanmorgen hier extra boekenkasten neergezet. Dat niet allemaal die mensen die hier rondlopen niet achter ons gaan staan. Oké. Okay. Stel voor, die gimmick valt op de grond. Tijdens je optreden. Je hebt niet in de gaten. De ober komt langs. En je gimmick is gewoon finito. Dan zijn ze zo aardig geweest om hierbij een cadeaubon te doen. Nou, cadeaubon, een coupon voor One Free Misled Gimmick. Nou, je stuurt dit op. En we krijgen gewoon een nieuwe gimmick. Klaar. Waarom doen we niet een tweede of niks bij dan? Dat is makkelijk. Geen idee. Maar goed, dat is in ieder geval dat. Het is ook het certificaat zeg maar, dat je gewoon het echt hebt gekocht. Tevens is nieuw. Je krijgt bij deze misled-truc krijg je naast de papieren handleiding, sorry, in het Nederlands en het Engels, krijg je ook een toegang tot een online video-instructie waarin je het allemaal leert. Dat is nog makkelijker. Ik moest vroeger het boekje doen, dat ging ook hoor. Maar video, dat is veel makkelijker leren.
Dus Mistlet, 29,95. Gebruik je eigen bangwert. Of lenen bangwert, is ook ongeprepareerd. Oké, okay. Dat was Mistlet. Sterker nog... Oh nee, ja, ik kan nog wel iets zo meteen. Ik ook. Oké. Okay. Excuus voor mijn hoest. Kaartbakken? Ja. Ja. Heb je gekozen voor een blanco kaart? Hoe weet je dat? Dat ze allemaal blanco zijn. Die fiets, oké. Okay. Ja. Wat we gaan doen, René, kun je vragen om een getal op te schrijven tussen 0 en 100, maar pak wel een beetje een... Oké, okay, niet te laag, ja. Bedoel je. Niet 2 of 3. Ja. Niet 2 of 3. Nee. Oké, okay, 4. Okay. Doe maar een beetje een hoop. Dat zou ik. Oké. Oké, ja. Heb er één? Ja. Oh, ik zal het even de camera laten zien. Even niet kijken. Yes. Zeker weten? Yes. Mag ik hem hier ophangen? Hierop? Oké. Okay. Dankjewel. Ja, om de kaart even schudden. Yes. 1. Goed idee, anders dan zit je zo meteen te spieken wat ik heb op. Hij ligt niet bovenop? Nee. Mooi. Hij ligt niet onderop? Nee, hij ligt niet onderop. Kijk, dat is even op de... Hij wordt niet gespiekt vandaag. Nee. Dan ga ik hier even een mooi frimpje opmaken. Als je tekenen leuk vindt, dan moet je dat even doen. Schilderij. Ja, mijn mooie rechte lijst. En we moeten kaartspellen gaan ontwerpen. Ja, wel. Ik zie weer een nieuw kaartspel. Het lijkt wel een beetje op de mok, hè? Een mooi randje eromheen. Ja. Dus even kijken. Wobbly deck. Nou, prachtig. Ja, dat is patent aanvragen. Ja. Nou, netjes. Mooi, hè? Ja. Ik wil je vragen om gewoon... Is, je moet nagaan dat hier allemaal getallen in zitten. Dat is niet het geval echt, maar oké. Ja, dat gaan we nou doen. Sorry, oh, sorry. Is het goed als ik even wat getallen opschrijf? Nou, neem je tijd zou ik zeggen. We zitten nu toch hier. Kijk of we nou wel even boeken hebben. Kijk. Boeken zat dus. Ja. Nee. Oh, okay. Zoek nog wel allemaal. Ik zoek eigenlijk naar een boekje, maar ik kan niet meer zo. Oké. Okay. Ik weet niet de naam daarvan. Ah, nou ja, doe een andere keer. Nou, ik vind dat ik wel weer beter ben, hè. Geen idee, maar je bent in ieder geval alles aan het opschrijven. Maar ik weet niet of dat goed is of slecht, maar... Hebbes. Nou ja. Je hebt een getal in je getal. Staat jouw getal hier ergens op? Nee. Zeker? Mm-hmm. Wat was jouw getal, meneer? 42. Zeker? Yes, ja, echt. Ik zie hier wel een 2 en een 4, dus in principe staat hij er wel op, hè? Ja, het kan ook 24 zijn. Ja, als je hem onbouwt. Ja. Maar, niet overtuigend. 42 zei je? Ja. 11 plus 8, hoeveel is dat? 19. Plus 21. 40. Plus 2. 42. Dat is jouw getal. Ja, oké. Okay. 22 plus 1 is? 23. Plus 12. 35. Plus 7. 42. 4 plus 23. 27. Plus 6. 33. Plus 9. 42. 5 plus 10. Dus 15, 18. 42. Dat hebben we gehad. Dan gaan we naar de volgende, René. 11 plus 22. 33. Plus 4. 37. Plus 5. 42. Wacht, 8, 9. 32. 33, 39, 42. 9, 18, 42. Maar wacht, nog naar meer. 11 plus 1. 12. Plus 6. 19. Plus 24. Ja, ik doe het fout trouwens. 12, 18 is het. 42 is 42, ja. 2 plus 12. 14. Plus 23. 27. Plus 39. 42.
Nou, we gaan het nog spannender maken. 11 plus 2. 13. Doe de hoeken. Plus 5. 18. Plus 24. 42. 11 plus 8. 19. Plus 22. 41. Plus 1. 42. Oké, okay, dus in principe. Ja, dus dit is. Horizontaal klopt 42. Alles. Verticaal klopt alles. Diagonaal klopt alles. Dit is 42. Dit is 42. Dit is 42, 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 en dit, en dat, en die, en die, en die, en die, en misschien ben ik nog wat vergeten, maar het is allemaal 42. Ja. Maar hoe? Oké. Maar... Was je getal ook 42? Ja, uiteraard. Kijk. Hè? Oké. Okay. Ja, knap. Knap. Oké, okay, nice. Dit is dus de truc. In plain sight. In plain sight van Matthew Johnson. Matt Johnson. Je krijgt... gimmicks, natuurlijk. Je hebt maar één gimmick nodig, eigenlijk. En die gimmick, die mag het publiek gerust zien. In principe hebben jullie hem ook gezien. Wij zijn niet de gimmicks, trouwens. Maar, het is ook niet de gimmick. Maar, ja, het is een simpel iets waarmee je gewoon eigenlijk altijd de beschikking hebt over alle informatie die je nodig hebt. In tegenstelling tot andere systemen hoef je maar één... getal te rekenen en de rest hoef je niks meer te rekenen. Ja, we hebben ook een effect Extreme Brain Power, heb ik in 2008 uitgebracht. Ook een magisch vierkant, want zo heet het eigenlijk, een magisch vierkant. Verschil daarmee is dat je het vaker kunt herhalen met allemaal andere getallen. Hier zijn de meeste getallen altijd hetzelfde. Maakt verder helemaal niet uit, tenzij je achter elkaar dat effect zou doen. Het mooie van deze vind ik wel dat je ook leert hoe je een getal kunt pieken. Ja. Dat mag ik niet zeggen, maar dat betekent, ik heb het al opgeschreven, en Leon komt erachter welk getal het is en gebruikt dat dan om zijn vierkant in te vullen. En normaal gesproken krijg je een truc en dan moet je zelf nog iets erbij kopen of om daarachter te komen. Dat leer je hierbij. Jij hebt een blanke kaart voor gebruikt, net, die zit er niet bij. Wel een mooi doosje om kaarten te bewaren. Dus top. Oké. Okay. In plain sight kost 29,50 van Matthew Johnson. Oké. Okay. Neem even knip, telefoontje. Helemaal niet erg, kan gebeuren. We hebben nou iets heel moois. Oeh, voorzichtig, nee. Ik zal het even zo neerzetten. Close-upladen deluxe. Prachtige, zachte mat. Dus kun je echt heel mooie kaartjes op leggen. Goed, kun je goed oppakken, ook met munten ook. In het interieur. En dan ga ik hem even omdraaien. Dan kun je het van de camera boven beter zien. Met een lade. Kijk, en in die lade passen een heleboel kaartspellen. In principe passen één kaartspel per vakje, maar ze kunnen ook twee hoog. Daar past het nog steeds netjes in. Dus je kan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 keer 2, als je wil, hè. 18 kaartspellen meenemen. Invisible deck, stripper deck, bent of foto deck. Ja. Of een nok groen, nok blauw, nok geel. Ja, ja, dat zou zomaar kunnen. Dat zou zomaar kunnen. Even een muntje bij hier. Kijk, je hebt hier kun je allerlei munten plaatsen, zie je. Kan ook nog. Voor alle munten kun je gimmicks plaatsen, super handig. De vakjes zitten er niet vast ingelijmd, dat wil zeggen, de vakverdeling zit klem tussen de randjes. Die kan er wel, zie je, uit. Je kan er ook een, maar je kan de vakverdeling in zijn geheel eruit halen als je wil. Zie je? Dan heb je het gewoon open en leeg. Dit kan er ook als je wil, dat is gewoon eigenlijk een stukje speciaal gemaakt materiaal daarvoor. Heel mooi gemaakt, vakmensen, Timmerman, meubelmaker. Helemaal bekleed met vilt, ook heel mooi. Laden kan ook helemaal uit als je wil. Gemaakt van esdoornhout, als ik het goed heb, goed zeg. We hadden ook de eikenuitvoering, die zijn nu al eventjes uitverkocht. Komen wel weer terug, maar zijn een nieuwe maken. Eiken is iets geler, iets donkerder. Dit is gewoon wat lichter. Heel mooi. Ja. Voor de prijs van €169 en exclusief bij Dynamic Magic Shop. Daar heel trots op. En zonder kaarten, munten. Ja, ja, er zit niks bij verder. Zie je leeg kastje. Mooi afgewerkt ook. Goeie pootjes eronder. Oh, ik heb een setting zwaar, maar dan zit ik aan de kast. Ja, oké. Okay. Pootjes eronder. Ik zet hem weg. De close-up case. Zo, zet hier even neer. Ja.
Nog iets interessants of leuks? Ja, zeker. Op Trixdeck. Weet je wat je met de optrekkersdek kan doen, René? Ja, geen idee. Ik zal het je laten zien. Kijk, als je wil kun je die kaart omdraaien. Dan heb je er bijvoorbeeld een muntje op zetten. Mm-hmm. En als je wil kun je die kaart pakken. Ik zal het even doen. Ja. Zo. Ja. Daarop. Als je wil kun je dan zo een munt eraf halen. Zie je dat? Ja, dat zie ik inderdaad. Mooi, hè? Ja, grappig. Maar als je wil kun je eventueel ook de munt er terug op zetten. En dat is de optrekzak. Okay, dus een van de, ja, de optrekzak is eigenlijk gewoon een kaartspel, een mooi kaartspel. Mm-hmm. Maar ze hebben een extra aantal gimmick kaarten. Je krijgt deze gimmick. Gimmick kaarten erbij. Je krijgt, ik weet niet of ik het allemaal mag laten zien. Ja, ik vind het geen geheim wel. Je krijgt een dubbelbekker. Je krijgt een kaart erbij. Dan moet je nog wel eventjes in knippen en buigen. Dan kun je het doosje leeg laten zien. En magische kaarten uit laten komen, zullen we maar zeggen. Ja, ja. En dit. Ja, dat is heel vet. Ik ga het nu niet laten zien, maar dat is, check de demo en je kunt het laten zien. Hele coole dingen. Dus eigenlijk is het gewoon, het gaat om het kaartspel, maar met de extra gaf-kaarten leer je extra trucs. Er zitten ook online video's bij, drie stuks als het goed is, hè? Drie stuks. Je kunt ook nog of video's bijkopen, zover ik weet. Er staan er echt, volgens mij, een stuk of 15 of zo. Ja. Dus, allemaal trucs met een kaartspel. Kost €10,50, geen geld. Ja. Heel veel coole dingetjes mee. Nogmaals, je hoeft die trucs er niet mee te doen. Je kan gewoon het kaartspel kopen dat je een mooi kaartspel vindt. Maar het is gewoon allemaal extraatjes. Ja. Dus met de gimmickkaarten kun je leuke dingen doen. Ik ben er doorheen hier nu. Ik ook. Ja. Dan rest mij nog even te zeggen dat je 20 oktober echt even vrij moet houden. Dat zeg ik al, Mark Elsden komt de lezing geven om 4 uur. Speciale prijs €10, entree in plaats van 20. En gedurende de dag hier maken we er een leuk feestje van. Hapjes, drankjes, rad van avontuur. Draaien voor kortingen, draaien voor leuke prijzen. Dus kom langs, hou die dag even vrij. Maken we zelf, of samen een, samen een leuke dag van. Ja, voor de rest was dit poging 2 van update 95. Want de eerste was echt gewoon finito. Dus we hopen dat deze wel goed gaat. Je hebt gemerkt dat het in ieder geval niet om 10 uur vanmorgen op de site stond. Nee, grapje. Nee. Jongen, probeer me nu helemaal. Nee, ik kan niet wat. Dus deze komt wel later dan gewoonlijk, maar hij komt eraan. Ik zou zeggen, tot de volgende keer bij update nummer 96. Doei. Hoi.